Festival Al Deventer. Naast me staat Tony Lering. Tony, ja. Voor de vijfde keer. Ja, en jij ook. Hè? Ja, voor de vijfde keer. Ik vind het zo machtig mooi dat wij dat toch weer hebben mogen doen. Hè? Dat we dat mee mogen maken. Ja, en dat we dat mee mogen maken. Ja, begrijp ik natuurlijk. Maar ja, daar is wel een maatje bij natuurlijk. Want jij doet het voor de laatste maal, want je bent verhuisd, heb ik begrepen. Ja, ik ben verhuisd. Maar of alles op zijn plek moet komen, denk ik. Ik ben geboren in Amsterdam. Ja. Zoals misschien een heleboel mensen niet weten. En ik ga eigenlijk iets boven Amsterdam zitten in Hoogkaspel, terecht. Ja. En vanaf mijn vierde jaar hier woonachtig in Deventer is natuurlijk wel moeilijk, ja. Maar ik kom nog regelmatig terug en zolang je mobiel bent. Maar dan spreken we wel een keer af om een kopje koffie te drinken met je. Ja, dat is het wel. Maar je stopt met het programma op de stoep. Ja. Dit is de laatste gelegenheid, hebben jullie aangegeven, om op de gelegenheid van dit lustrum, wat hier vanmiddag wordt gehouden, dat nog eenmaal te doen om de mensen toch nog weer terug te zien in een programma wat vanmiddag wordt opgenomen, ja. Maar op een latere uitzending. Er wordt uitgezonden, ook in de tehuizen. Maar het programma op de stoep, is dit de laatste opname? Ja, dit is de laatste keer. De laatste keer dat ik achter dit ijzertje zit. Zal misschien in de toekomst, want de laatste maanden gebeurde is nog wel eens programma uit de oude doos worden gehaald, ja. Wanneer je terug kunt. Maar vanavond ga je weer met je vrouwtje naar het westen toe. Ja. En dan moeten we toch namens al die luisteraars, waar al die jaren naar jullie programma's hebben gekeken op de stoep, jullie hartelijk bedanken. Het was een heel geweldig en ik mag hierbij ook direct wel alle kijkers bedanken voor het bekijken van onze programma's. En wilt u ooit nog een programma terugzien, gewoon even naar DRTV mailen en dan komt het allemaal wel goed. Maar we zijn hier vanmiddag voor Mokum aan de IJssel. Ja. Dus eigenlijk kan het niet mooier. Ik ga weer terug naar Noord-Holland toe. Ja. Mijn geboorteland. Provincie. Ja. Dus ik mag heel van geluk spreken om deze middag mee te mogen maken. Ja, we gaan je een prima programma voorzetten. Ja, wat heb je allemaal? Ja, dat heeft het publiek allemaal uitgebreid in de pers kunnen lezen. Want de pers is ons zeer positief geweest. Grote artikelen in de kranten. Vooral omdat het de vijfde maal is. Vanmorgen goot het nog. Ja. Maar toen hebben ze gezegd, weet je wat we doen? Na 12 uur schijnt de zon. En dat is nu. En er wordt veel gezongen over Amsterdam. Maar ik heb het repertoire gezien van wat ze gaan zingen in de loop van de programma, dat is na de pauze. Daar komen niet uitsluitend alleen maar Amsterdamse liedjes voor, maar ook liedjes die het publiek graag wil horen. Ja, en allemaal mensen die hier zo zitten, allemaal de senioren. Want dit festival voor senioren is eigenlijk toch wel een van de grootste van Nederland, hè? Ja. In de open lucht. Ja, ja, daar mogen we toch trots op zijn, hè? Ja, ja. Want je hebt in België heb je Rimpelpop. Ja. Ja, die is nog niet groter, denk ik, als deze. Nou ja, dat weet ik dan niet precies. Maar wat wel leuk is vanmiddag, dat Ben Rondhuis is er ook weer. Ja. En die gaat iets bijzonders doen. Op verzoek van de commissie van Al Deventer gaat hij een enkele liedjes zingen uit het uitgebreide repertoire van Wijlen Eddy Christiaan. Oh, ik heb gehoord dat Ben niet komt, want zijn band was lek. Ja, maar zijn achterband. Nou ja, dan komt hij maar op de fiets. Want die is officieel gestopt, hè? Ja. Met optreden. Ja, Ben is gestopt. Ja, dat hebben we al uitvoerig over gehad, hè? Weer meegemaakt allemaal, natuurlijk. En daar loopt een Lily. Oh, de Lily ook nog. Ja, ja. Ja, halen we erbij. Lily, kom. Lily, kom er even bij. Dan hoef je misschien niet op te treden, maar dan mag je wel eventjes bij ons komen staan. Hallo. En elkaar goeiedag zeggen. Oh, ja, leuk jullie weer leuk te zien. Dat jullie vanmiddag even kom je zo even kijken. Dat is de laatste middag voor hem, want hij stopt namelijk met de presentatie van het programma op de stoep. Ja, helaas. Oh, maar dat is jammer. Ja, ja. Maar alles ligt in de archiefkast, hè? Dus het is maar de vraag of de mensen die archiefkast lostrekken, dan kunnen ze het altijd nog zien. Hè? Dat wel, maar ik had toch wel verwacht dat je een keertje bij mij op de stoep zou staan. Jij bent hier bij ons op de stoep gekomen natuurlijk. Hè? Twee keer ben je hier geweest. Twee keer achter elkaar en ik ga voor nog een keer. Kijk, misschien volgend jaar. Wacht even, Tom, wat zeg
Nou, het komt. Lili heeft gezorgd dat deze zangeres vandaag is. We maken gewoon een gezellige doorloop hè, met kusjes en ontvangst. Ja, even kijken. Jij zingt hier vanmiddag. Ja. De naam? Mijn naam is Joanne. Joanne. Ja. En je komt uit Amsterdam? Ik woon tegenwoordig in Haarlem. Haarlem? Oh, ja. Oh, dat ligt door. Dat ligt te vlak. Is dat jouw stad? Ja, daar ben ik geboren. Ja, ja, en kennen jullie elkaar? Ja, zeker. Zij is een grote vriendin, een collega van mij. En ik heb ervoor gezorgd, tenminste. Ik heb gezegd van, als jullie dit jaar iets bijzonders willen, dan is Joanne natuurlijk de mogelijkheid. Joanne, jij zingt dus al heel lang. Achter ons koortje neem ik aan. Of, nee, niet alleen. Ook uit de voorgrond. Ja, okay. Vroeger een hele grote orkesten. Ja. Daar ken ik Tony nog van. Ja. Net zoals bij Het blijft one in the family. Dat is toch die oude tijd. Ja, heerlijk. Hè? Tony, je gaat dat liedje ook zingen van David? Nee. Hoor. Ah, nee. Nee, we doen het Amsterdams. Ik heb het ook in huis gelaten. Ja, nee. Jij de tekst veranderd? Mensen kennen mij al zo lang hier in Deventer. Ik ben blij dat ik er ben. Ja, wat voor muziek ga je zingen dan? Nu Nederlandstalig. Ja? Maar ik zing normaal gesproken een internationaal repertoire. Ja. Ja. Internationaal, maar nou vanmiddag Nederlands repertoire. Op Holland. En natuurlijk liedjes, wat Amsterdamse erbij. En allemaal liedjes wat deze mensen allemaal graag willen horen. Neem die kennen ze denk ik allemaal wel. Ja. En moeten ze meezingen? Of, tuurlijk, of altijd. Of moeten ze dicht houden? Nee, lekker meezingen. Lekker meezingen allemaal. Dus grote verrassing wat zij gaat doen, want zij werkt net zoals dat ik doe op het publiek. Haalt mensen erbij. Nou, werkelijk geweldig. Ja, helemaal leuk. Peter, nog vooral één ding voordat we gaan afsluiten. Misschien kom je met de microfoon vanmiddag nog wel weer bij ons terug. Maar je moet één ding even vertellen. De uitzending wordt vandaag opgenomen, maar er zijn een paar veranderingen bij. Er komen geloof ik 3 camera's. Dat moet je even zeggen wie er vanmiddag is. We hebben het geluk vanmiddag dat we Paul Tijhuis bereid hebben gevonden. Een oud collega van onze ziekenomroep. Ja, hè? Van mij ook. En kan je toch weer zien dat vrijwilligers van de ziekenomroep altijd voor elkaar nog een keer klaarstaan. Ja. En prachtig mooi op deze middag natuurlijk dat Paul zich bereid heeft gevonden om met zijn grote wagen, met alle apparatuur en met de camera's hier deze mogen verslaan. Hè? En Koos is er. En Koos is er, ja. Ja, allemaal. We spreken nog een heleboel mensen. Ik loop straks nog een beetje rond. Ja, maar ik ga genieten. Dat mag je niet vergeten. Het is de 5e uitzending van Old Deventer. Nee, en een afscheid van Op de Stoep. Ja. Dat zegt wat. Er zullen nog heel wat tranen vallen vanmiddag. Maar we maken de met z'n allen een hele fijne middag. Ja, we maken een heel fijne middag. Maar ik zou zo zeggen, let's get on. Succes we beginnen. Met de laatste uitzending. Op. En ik denk ook meisjes en jongens, allemaal van harte welkom op deze woensdagmiddag in het mooiste plantsoen van heel Nederland, hier bij ons in Deventer. Fijn dat u allemaal in zulke grote getalen bent gekomen om dit eerste lustrum van deze 5 jaar Old Deventer mee te maken. Ik heb het genoegen om al die 5 jaren mee te maken en ik hoop dat deze middag ook net zo slaagt als die voorgaande 4 dat zijn geweest. Dan wordt het voor onze artiesten die voor en na de pauze voor u gaan optreden ongetwijfeld weer een geweldige middag. Nogmaals, fijn dat u er bent. Zing mee, maar o zo goed is applaus. Het is tijd dat we beginnen met ons programma van vanmiddag. En de collega die ik u ga voorstellen, ik hoef niet te zeggen dat het alleen een collega is, door de jaren heen dat ik hem ken. Ja, ik
ken ik hem al heel wat jaren. Hij is 78 en ik ben er nog een paar jaar meer. Kent u hem allemaal van het optreden met het orkest van zijn broers en zijn zusters, namelijk de White Clemmons. U kent ook allemaal de melodieën die ze toen hebben gespeeld internationaal. En hij heeft zelf ook singles opgenomen. Maar op speciaal verzoek van de commissie heeft hij voor vanmiddag een ode gaat hij brengen aan een artiest die u allemaal heeft gekend in Nederland, namelijk Eddie Christiani. Het was niet vroeger zijn repertoire, maar speciaal voor deze middag heeft hij in zijn eigen studio gezeten en een hele fijne selectie samengesteld van deze Eddie Christiani. Ik zou u als gastheer van vanmiddag willen vragen, ontvangt u hem als onze eerste artiest in dit programma met een geweldig applaus. Ik zou zeggen een jubileumapplaus voor Ben Rondhuis. Goedemiddag, jonge mensen. Ja, jong van hart, hè? Nou, fijn dat u er bent allemaal. En ik ga een medley zingen van Eddie Christiani. Die is vorig jaar overleden en een ode wil ik brengen aan hem door een medley te zingen. En als u nou ja, mee wil zingen, dan kan dat. Oké, geniet ervan. Eten, dat ben ik vergeten. Maar je ogen vergeet ik nooit weer. Droom nog altijd, dat zul je wel weten. Op die avond zie ik je weer. Maar geen ander is er daarna nog geweest voor mij. Toen je afscheid nam van mij, ging het geluk voorbij. Hoe je heette, dat ben ik vergeten. Maar je ogen vergeet ik nooit weer. Zonder Madeira, land van zon en zon. Ik wou dat ik daarheen met jou reizen kon. Zonnig Madeira, waar het geluk op ons wacht. Een land als een sprookje uit duizend een nacht. O, oh, ik wou dat ik met jou daar kon wezen. Wilde ik iets meer, dan was ik rijk, schat, schat, rijk. Zo rijk is geen miljonair. Zonnig Madeira, land van liefde en zon. Ik wou dat ik daar met jou reizen kon. Kom weer naar huis, als je verandert van gedachten. Kom weer naar huis, ons eigen nestje van de lief. Kom weer naar huis, ik zal altijd op je wachten. Kom weer naar huis. Dan zet ik rozen voor je neer. Je oude stoel staat klaar, hier bij het raam. Ik zeg toen kwam je maar, en fluistert even zag je naam. Kom weer naar huis, als je verandert van gedachten. Naar huis, ons eigen nestje van geluk. Diep in mijn hart kan ik niet boos zijn op jou.
het chili gordijn. Zul je dat nooit vergeten? Diep in mijn hart is er maar één, dat ben jij. Jij bent toch alles voor mij. Zul je dat nooit vergeten? Want jij bent heus niet slecht. Wat ook een ander van je zegt. Denk toch eens aan, samen door het leven te gaan. Is dan jouw liefde voortaan, diep in mijn hart. Oude zeeman, kan 's nachts niet slapen. Een stil verlangen drijft hem naar de haven. Would you love en staar dan naar de zee. Voor dagen lang vervlogen tijd neemt hij mee. Een laatste maal nog wil hij beleven, in storm en regen, daar op de wijde zee. Dan kan hij rustig zijn laatste reis aanvaarden en zet dan koers naar het oord van rust en vrede. Oké. Ja, het volgende is ook een medley van Ed Christian. En u zult ongetwijfeld die liedjes allemaal wel kennen. Want ik ga toch lekker luisteren. Ik zit heerlijk te luisteren. Maar probeer ook mee te zitten. Ja? Oké, de volgende medley is een lekkere, snelle medley. Allemaal meedoen. Maak het gezellig. Ja? Oké, Deventer. Geweldig. Hier is de medley van Eddie Christiani. Ja! Ik heb een huis met een tuintje gelegen in een gezellige buurt. En als ik zo naar mijn bloemetjes kijk, dan voel ik mij als een koning zo rijk. Ik heb een huis met een tuintje gelegen in een gezellige buurt. En als ik zo naar je bloemetjes kijk, dan voel ik mij als een koning zo rijk. Mijn achterband is wel wat zacht, maar het geeft niet lieve pop. Ja! Spring maar achterop, voor jou neem ik dat risico. Jor, neem ik die strop. Want mocht die band eens springen, nou, dan gaan we met lijn 2. Want jij moet verder lopen, schat, en ik loop met je mee. Mijn achterband is wel wat zacht, dat geeft niet een lieve op. Daar komt-ie. Lovie, ze zit niet op je nagels te bijten. Wacht. Wat vies, Louise, van al dat gebij gaan je vingertjes te slijten. Bah, wat vies, Louise, hou met dat bijten op, want dan heb jij een strop. Want jouw vingertjes zijn toch geen lollies, lieve pop. Louise zit niet op je nagels te bijten. Bah, wat vies, Louise. Breng eens een zonnetje onder de mensen.
een klein gezicht te zien, doet je zo goed. Vervul zo nu en dan je liefste wensen. Een beetje levensvreugd doet je zo goed. Breng eens een zonnetje onder de mensen. Een blij gezicht te zien doet je zo goed. Vervul zo nu en dan je liefste wensen. Het spreekwoord zegt wie goed doet, goed ontmoet. Deze kent u. Ik heb je voor het eerst ontmoet. En ik vroeg of jij me kussen wou. Bij de waterkant. Jij kreeg een kleurtje en zei nee. Hoe kom je op die idee? U bent beslist aan huis. Maar na verloop van nog een jaar werden we een paar. Stonden we samen op de stoep van het stadhuis. Ik heb voor het eerst ontmoet. Daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Deze dan. Marijke uit Krappendijken is een kind van melk en bloed. Die Marijke uit Krabbendijken doet het hart van een echte zeeman goed. Nou jullie, die Marijke uit Krabbendijken, uit Krabbendijken is een kind, is een kind van melk en bloed. Nee, nee, ja. Uit Krabbendijken doet het hart van een echte zeeman goed. Ik stuur een boeketje rode rozen, één voor elke kus die jij me gaf. Waarom heb jij die ander toch gekozen? Voelde jij opeens toen van ja? Ik hoorde je nog zeggen, lieveling, ik hou van jou. Maar woorden zijn slechts woorden. Ik blijf je toch nog aan jullie. Stuur jou een boeketje rode rozen. Eén voor elke kus die jij me gaf. Dankjewel, dankjewel. En natuurlijk halen we nog één keer terug en geven een applaus dat heel Deventer het kan horen. Ben Rondhuis. We gaan verder met ons programma en ik moet u vertellen, dames en heren, ik mag een collega gaan voorstellen waar ik in jaren geleden, ik praat dan weer over de 60, 70 jaren, ook veel mee heb mogen optreden. Maar toen was ze zangeres en die kent u ook, want in die loop van die 5 jaar is zij 2 maal over in dit programma opgetreden met veel succes. Ze had er misschien vanmiddag ook wel bij willen zijn, maar misschien een volgende gelegenheid. Maar ze zegt, al mag ik dan niet optreden, omdat ik al 2 keer ben geweest. Ik kom naar Deventer, want ik wil dit jubileum van deze fijne mensen die dat jaren organiseren meemaken. Lily Kok! Fijn dat je er bent. En Lily die heeft tegen de commissie gezegd van, als je nou een fijne zangeres wilt hebben voor deze mensen, want ik weet wat ze graag willen horen, dan ben ik een hele goeie. Ik ben ervan overtuigd, ze heeft het al gehoord, in de kleine kleedkamer die wij hebben. En er moeten nu ook nog 16 mensen bijeen. Nou, dat wordt een gezellige middag. Maar dat zijn Amsterdammers, dat komt vast voor elkaar. Ik ben ervan overtuigd dat u haar, al heeft u haar nog niet horen zingen, toch met een echt spontaan en hartelijk applaus wilt gaan ontvangen. En dat applaus, geen één uitgezonderd, geeft u nu voor Johan. Zo, goedemiddag allemaal. Wat gezellig, wat vol allemaal weer. Het grootste beetje achter ons jongens. Dus, Oké, we gaan lekker beginnen. Ik hoop, het is mooi weer, dus we gaan lekker. Muziek loopt al, alleen hoor ik nog niks.
Ik krijg een heel apart gevoel van binnen. Als jij me aankijkt, lieve schat. Wat moet ik zonder jou beginnen? Oh, je haar bonzen van mijn hart. Ik krijg een heel apart gevoel van binnen. Ah, raak je mij maar even aan. Dan word ik warm en koud van binnen. Ik kan niet zonder jou bestaan. En er is voor jou te laat. Ik kom niet meer. Wacht maar niet op mij. Het is de laatste keer. Het is te laat, want mijn liefde voor jou, daar is nu toch enkel haat. Mooi was die tijd, toen wij nog jong en samen waren. Jong en onervaren. Net als de storm vloog ieder uur snel voorbij. Mooi was die tijd, maar dat geluk, die mooie uren. Zoals ze het zeggen. Jongens, mag ik een heel klein beetje galmen om mijn stem? Dankjewel. Ja, het is lekker vol hier, moet ik zeggen. Ja, gelukkig maar. En het is droog ook nog. Toen we binnenkwamen rijden in Deventer, ja, toen begon het zonnetje te schijnen. Tranen spreken van verdriet, dat zijn mogen worden zon. Meisjes moeten vrolijk zijn, rode ogen doen zijn pijn, druppels uit de liefdesbron. Bruine ogen huilen niet, tranen spreken van verdriet, lieve schat, heb medelijden. Is mijn sentiment misschien?
maar ik kan geen tranen zien. Jij moet lachen tegen mij. In liefde kan een vrouw geen tranen zien. Haar zonnig hart wordt dan te klein misschien. Al wat zij lief heeft worden haar verwend. Een vrouwenhart klopt ook met temperament. Als dit meisje aan het huilen gaat, heeft zij verdriet dat op mij onderslaat. Dan wil ik mee gaan huilen, als hij bij mij kan schuilen. Dan kussen wij verdriet voorbij. Bruine ogen huilen niet, dan spreken van verdriet. Lieve schat, heb medelij. Rode ogen doen zo'n pijn, druppels uit de liefdesbron. Laat spreken van verdriet. Bruine ogen huilen niet, laat spreken van verdriet. Lieve schat, heb medelij. Het is mijn sentiment misschien, maar ik kan geen tranen zien. Jij moet lachen tegen mij. Meisjes moeten vrolijk zijn, hun ogen doen zo fijn, de druppels uit een liefdesbron. La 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 la. Is natuurlijk een rondje Mokum en er mag natuurlijk een echt Amsterdams liedje natuurlijk niet ontbreken. Oh, Amsterdam, wat ben je mooi, met je grachten, je Jordaan en Rembrandtplein. Wie jou ontmoet, vergeet je nooit. En zou er altijd bij je willen zijn. O, Amsterdam, wat ben je mooi. De torenklokken zeggen het me steeds. O, Amsterdam, ja, Amsterdam. Ik blijf bij jou, zolang ik leef. O, ben je niet in Amsterdam geboren. Weet je weinig af van de Jordaan? Toch heb ik aan jou mijn hart verloren. En wil ik nooit uit Mokum meer vandaan. Ach, Amsterdam, wat ben je mooi. Met grachten, Jordaan en Rembrandtsplein. Die jou ontmoet, vergeet je nooit. Zou er altijd bij je willen zijn. O, Amsterdam, wat ben je mooi. Je torenklokken zeggen het me steeds. O, Amsterdam, ja, Amsterdam. Ik blijf bij jou, zolang ik leef. O, Amsterdam, ja, ja. Ja, en ik heb al heel veel mensen zien dansen, maar
blijf gerust even dansen hoor, want het gaat heel goed lukken op de volgende melodie. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? She taught me tenderly. Met z'n allen. Guess how I whatever will be. Well, the future's not ours to see. Met z'n allen. Guess what will be, will be. When I grew up and I fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Here we have rainbows day after day, this what my sweetheart said. Guess what I, whatever will be. Well, the future's not ours to see. Met z'n allen, daar komt ie. Guess what will be. Now I have children of my own. They ask their mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? She told me tenderly. Whatever will be. Well, the future's not ours to see. Met z'n allen, daar komt-ie. Guess en nog een keertje, komt-ie. Guess en met z'n allen voor de laatste keer. Guess wij twee samen is liefde
tot in eeuwigheid. Van dat gevoel raak ik echt nooit meer kwijt. Oké, dan gaan we weer. Dan gaan we het allen. Als sterven naar de hemel staan, dan sta ik heel even stil. Dan weet ik echt wat ik wil. Dat is alleen.